We gaan op paard. Van een medje. Nee, Zuid-Laren. Nou is Knausje stedelijk leer. Het laatste spel met een even in. De regering en even om wat laatste boodschapjes. Fietsjes in achterop. Dus dit is de laatste denkjes nemen. We gaan op paard, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met alle je met joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. We gaan op paard, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met alle je met joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. We gaan op paard, Marcus Knaus. Op paard, Ender. Zijn we eerst even een cadeautje, ja, want Smetje zegt, die hast de laatste vlog ik jongen Steven of net? Nee. Oh, dan is het een verrassing. Van wanneer? Want in die vlog had ik het verteld. Oh, Maar die had er dus nog net jongen. Nou, dan is het bij deze een verrassing. Zo. wat leuk. Dank u wel. Ja, nou van die jeetje, hè? Oh, heerlijk is dat. Nou, ik ben heel benieuwd. Kun je het eten drinken? Of? Nou, dat kan later. Oké. Dat is drinken en dat drink Ja. ik op. Ah, deze is voor mij trouwens. Hè? Ja, keurig. Die is voor de Voor de regering. voor de politie. Ja. Nou, Nou, we zullen zien wat er even vindt. ik ben benieuwd. En wat is het? Kan het echt exploderen of valt Nee. het? Ja, dat ligt het heel in orde. Maar als je mijn laatste vlag jongen hebt, dan wist waar het voor is. Hast je een idee? Ja, ik ben altijd wel een krachttrein, dat Ja. klopt. Zo. Voor die door. Die door, die bol is. Oh, ja, ja. want wij hebben les niet een spin on. Ik Ja. ga een spin onder een spiegel vast. En dit is dus gewoon, Ah, dit is top. ja, Dank u wel. Ik Hey, wist net dat het bestier. water. goed zo. Dus die mooie plak. Dus de camping eens even een beetje verkennen. Het is nu, hoe laat is het? Kwartier of zo. Nog steeds super weer. Nou, en dan blik over de camping.
wat u hebt, de bibliotheek. Die gaan ze hier ook. Dus kies je boekjes en dvd's. Ik kijk wat over. Oh ja, zo, hier is die. Die wasje hier draaien. Nou, dat is helemaal geweldig. De Fralie en de Maliëdoes. Oh, die gaat in de kries. De kriesbeem staat hier nou. Mooi. Voor het werk. Nou, Tom is die. Prachtig mooi waar. Vanmiddag zijn wij weer te fietsen. Het is nu Jalwien. Prachtig plakje hier. Hè. De groene valk. En we hebben van de morgen hebben we ons knausje maar op het plakje gezet wat eigenlijk voor u bestemd is. Ja, we winnen natuurlijk juist er een tijd te betiet. Dus vandaar dat we even een tijdelijk plakje aan moesten. Maar we steken geweldig. Mooi even rond de hemel in. Dus dat is ook, zo maar even zien. Ja, netjes. Maar hier zit het luchtrooster. En dan zie ik dat hier zit vol met bladen. Nou, het is prachtig mooi water. Dus
haarkistje erbij, dan gaan we het klusje. Dus die zullen we even loshalen en dan kunnen we even mee. Dat wil ik. Dat lijkt bij mij helemaal vol, maar die had mooi bladen en alles. Zit een partij dat zo? Ja. Daar is dat nog nooit keer maar. Nee. Ik kan dit doen. Nee, hij is er nooit een taart. En toen zei Steven een keer van, goh, wat is dat denken? Ja. En daar ga ik niks meer in. Er is niks meer in. Maar ik ben nou toch bezig. Ja. Ik denk, hey. Zit een partij dat zo? Ja. Wat tevreden. De klapje dicht. De bladjes ben er al uit. Dus ik heb een koffie. Gelukkig gaan we nog een klusje. Smits zien luifel in stikken. Nou, die repareren we natuurlijk ook even. Mooi. Een bakje. Mijn gevulde koek. Nou, we gaan op voor de tweede helft. Dat is de tweede helft dus. We gaan 350 kilometer in ongeveer. Ja. Ja, maar zo'n 100. Ja. Zo'n 100 zingen. Het is 10 of jouw. Dus Zingen maar, ja. Dus rijd je maar bij wat dus. ja, maar een beetje gelok. Oh ja. Gaan wij nou verder in? Nee, dat is net weer. Oh, dan rijden we het Joertek nog op al, ja. Oh. Ik denk, het is nog vreed. Ik denk dat we zelfs op vreed Nee, ik denk dat het snijden wordt. wordt snijden. Ja. Nou, we shut ik voor. Dat denk ik. Ik ben net zeker. Ik ben net wist. Hier staan in ieder geval de fietsen. Ja. Had ik de bakers op. Ik zal zien, ja. Oh, ik had trouwens, wat ga ik kijken, hoe heet dat? Ja, mij warme chocolademelken. Heerlijk. Nou, gaan we met die banaan. Nou, we zijn er. Kapot. Zie je, het is knauzen als dit. Had ik er echt een reet windje bij hebben. Jawel. Tafeltje zit klaar. Lekker. Weet je, ik ben met de rappels bezig. Nou, komt helemaal goed. Volgens mij krijgen we hier nog eten. Nee. Maar dat maakt wel, want ja, 53 kilometer fiets, hè? 53, hè? Niet dat. Ja. Zet het gas uit. Williams,
medium of raw? Medium. Hoppatee. Vlammetje uit. Nou, eindelijk. Daar komen de appeltjes. Dan kunnen we beginnen, denk ik. Zelf even nog, hè? Presenteer maar even, ja. Ik kom zelf even nog. Zo. Ja, mooi. Dat wordt kostje, man. Ja. Oh, kijk er maar op. Nee, zit het Nee? ook zo. Oh, Is goed? skills. Ze weten het erop, Nee. maar dit doe ik zelf even. Let ze maar, die verhalie. Nou, we gaan even eten. Dan Ik heb hier een letter wel weg. show we je hem later wel weer. Zo smetsen we dat een vlaggen, denk ik. Nou, laters. Dat is eigenlijk geen geloof onder. Maar wel, had het lekker smaken? Vrijheid, had het lekker smaken? Had geen geloot onder, toch? Nee, maar dan wel. Had het lekker smaken? Dat wie top. Wat vond je het lekkerst? De biefstuk. De wien. Nee, de biefstuk natuurlijk, die is toch alleen maar. Ja, nou zit er hier maar een dikke smile. Maar dat is een opmaken smile, maar dat hoeft je. Love you. Ja, dat wist ik wel. Easy bij een denkje, want we zijn altijd te fietsen. Slag het net helemaal. 70 kilometer en we krijgen nooit geen ijs. Nee. Zondag. Nou, fiets maar een 70 kilometer zonder in je ijsje. En een ijs laat je niks. Nou wil Dieter even wat zeggen, maar Dieter wil net op een vlag. Dus ze had eigenlijk nou ook geen reel van praten, vind ik. Maar je moet wel gewoon met de 70 kilometer. Het had maar 3. Goed 50 kilometer. Goed 50 had het op. Qua treinfiets. En En dan na doe je- 24 kilometer zit je maar een warme chocolademelk. Mijn Appeltaart. Gevulde koek. Ja. Oren die zit om cappuccino. Ja. Mooi appeltaart, mooi En slagroom. En een beetje Klap, slagroom erop. slagroom. Nou ja, en die Dat is kolen. wier, maar dat is alleen een joer. Want juster hebben we 100. Bier gewoon, kom op zeg. Oh ja. Ja, maar dat is 50 kilometer. Ja, nou ja, dat gaan we gewoon. Ja, nou ja. Dan heeft hij wel aardig honger in het krap. En de doos crackers al 50 kilometer zo'n 4 in de lekker is, maar het stelt niks voor. Lang verhaal kwart, we genieten hier even nee. En dan staat genieten nog even tussen haakjes. Ja? Jongens, laters. We gaan de discussie nog leven. Ja. Wagenboten. Weer mooi. Prachtig mooi waar. We hebben zeeg hè? Hoe heet het? Ja, zeeg hè? Nou, daar ben we. Vooral ik aan het rennen. Smets zit al aan de koffie. En die gaat te wachten. Nee, ik ga even een oor lezen. Welte. Ik maak nooit in het hemd een filmpje van de politie. Dat is een hard mansje, maar ja. Ik maak het schelen. Dus we beginnen maar wat met de ochtendperikelen. Waters.
En door. Weer een botje ging uitvaren met zijn bootje naar Zuidlaren. De weg was recht, de weg was krom, nooit kwam weer een botje weer om. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, waar is Berenbotje gebleven? Hij is niet hier, hij is niet daar, hij is naar Amerika. Amerika, Amerika, 1 keer in een ronde van je hopsasa. Amerika, Amerika, 2 keer in een ronde van je hopsasa. Dit is de grote baas. De allergrootste. Dus, super hoor. Ja, die staat erop. Nou, we gaan op paard aan. We zullen spelen de vrouw binnen de fietsroute even ontzieken waar we even heen zullen. En dan inpakken, rijden. Nou, we hadden de reis al leefd. Pinksterweekend.
Oh nee, hemelvaart is nou, hè, trouwens. Hemelvaartweekend. Op pad met de smeetjes. Nou, dat heb ik goed verliezen. Ik krijg de laatste fietsreis nog aan. Dus fietsen weer achter op Knaus. Even zwaaien naar de Alpaca's. En dan gaan we weer op naar huis. Nee. Ja. Hey, jij wil? Wij gaan hier gewoon Het is van een die meid van ons. Dat is eens. Helemaal goed. Ja. Hey, even storen. Voor Ja, thuis. ja. Bedankt voor het gezellige weekend. Ja. Hartstikke fijn. En is je maar voor. Nou, tot Wij spreken er wel eens een Ja. Komt goed. tech-klusje. Spreken we even af. Ja, doe je altijd wel los. Je Ja. wil het al opraden? Ja. Dit is mij nog wel ver zetten, hè? Ja, maar dat Oh. Dat we oprichten, hè? Oké, nee, dat weet ik zo. Ja, als je op hechte kennen, dan mag je het op hechte Ja. wel. Hey, luidjes, Nou, Ja, tot goeie tot reis. ziens. Goeie reis, goed douche, hè? Ja, Alvast heel plezier volgend weekend. ja, je bent er nou net bij je heen zult, hè? Nou ja, komt wel goed. Laters. We gaan op paard, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met alle jij met joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. We gaan op paard, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met alle jij met joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. We gaan op paard.